Ja, Remy, vanavond worden dan de Gouden Kalveren uitgereikt. Jouw film Glück is 10 keer genomineerd. Hoe gaat het met je? Ja, de zenuwen beginnen nu wel een beetje toe te nemen, ja. Ja, maar het gaat goed. Want hoe bereid je je voor op zo'n avond? Boah, ik bereid me meer voor van, goh, weet je, laten we er een heel leuk feestje van maken. We zijn met heel veel. 10 nominaties, dus al die mensen en aanhang. Plus nog een heleboel andere mensen van crew en cast. Ja, dat is heel leuk om die weer allemaal weer te zien. Daar bereid ik me op voor, op dat feestje, en de rest zien we wel. Maar je hebt er toch vast over nagedacht. Hoeveel ga ik er mee naar huis nemen? Nee, ik heb die gedachte eigenlijk gewoon steeds gestopt, want anders maak ik me helemaal gek. Dus ik heb een soort van... als het dan in mijn hoofd kwam van goh en dit en dat, dacht ik ja, het kan elke kant opvallen. Met dit systeem, Academy systeem. Het is een nieuw systeem, hè? Ja, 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 de collega's, de vakcollega's, die kiezen. En dat zijn iets van 350 mensen, geloof ik. Dus ja, met een jury was je eigenlijk altijd wel verzekerd dat je er nu een paar hebt. Maar met dit ja, je kan alles of niets hebben. Dat is ook wel spannend. Hoe belangrijk is zo'n Gouden Kalf? Ehm, voor mij persoonlijk, het is een soort wat fijne waardering voor iets waar we onze ziel en zaligheid in hebben gestoken. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Ik vind, zonder aan de prijzen af te doen... kijk, het belangrijkste is de film zelf. En het belangrijkste is ook dat je weer een nieuwe film kan maken. Daar kan zoiets soms wel eens bij helpen. Hopelijk gaan mocht hij er een paar winnen, hopelijk wordt hij dan weer opnieuw uitgebracht. Zodat er weer meer mensen kunnen gaan kijken naar de film. Daarvoor maak je hem natuurlijk. Hoe verklaar je het succes van de film? Het is de grote kanshebber dit jaar voor de Gouden Kalveren. Ja, hoe verklaar ik dat? Ik denk dat het een film is geworden waar heel veel, waar heel veel liefde in zit en onze ziel in zit. En die wel ontroert ook, wat ik wel teruggekregen heb van reacties van het publiek. Ik denk dat dat mensen heel erg aangegrepen heeft. Stel je voor, je wint bijvoorbeeld het Gouden Kalf voor beste film, beste regie. En je staat er vanavond, heb je al je mini-speech klaar? Ja, ik heb wel een aantal mensen die ik wil bedanken. Dat heb ik wel voorbereid, ja. En voor de rest wil ik het lot niet te veel tarten. Je hebt plezier, geniet ervan. Dankjewel.